Nou, het was te zien bij Tussen Kunst en Kitsch. En wij zagen meteen dat het een ontzettend interessant voorwerp was voor het Fries Museum. Het erfgoed van Friesland bewaar je voor de eeuwigheid. Dat is de opdracht van het Fries Museum. En dat doen ze met het beheer van 210.659 items, of onderdelen van items, die het vertellen hoe dat erfgoed. Al die items binnen van us. Vertellen oer us, maar hoe worden ze van us? Vaak, ja. Het is natuurlijk dit is wel iets wat je doet als je in een museum werkt. Dat is zeker interessant. Het zat zo verschrikkelijk veel. Die avond had ik niet gekeken, maar ik had de dag daarvoor wel Frits Sissing op de radio gehoord. En die zei, morgen hebben we een heel bijzonder stuk. En er staan allemaal namen van Friese adel op een glas. Dus ik heb het de dag daarna teruggekeken. Nou, ik hoop dat ze kijken vanavond van het Veilinghuis. Ja. Ja? Wij kijken natuurlijk altijd of we objecten kunnen vinden waar een verhaal aan zit wat we met Friesland kunnen koppelen. En dan het liefst ook persoonlijke verhalen. En dit glas, ja, er moet nog heel veel uitgezocht worden. Maar het feit dat er namen van vrouwen en mannen op staan uit de Friese adel uit 1599 maakt het meteen bijzonder. 450 jaar oud is dit glas. En het is nog heel. En ik had al wel mails van collega-conservatoren gehad die ook hadden gezien hoe een belangrijk stuk het was. En dan ga je zelf ook nog wat meer onderzoeken en kijken of je die namen kunt achterhalen. En nog wat meer onderzoek doen. En dus contact zoeken met de expert. En dan gaat alles in versnelling. Vervolgens zien we ook allemaal inscripties. Ja, en dat maakt het glas nog weer bijzonderder. Het zijn allemaal namen geschreven met een diamant. Dan is het waarschijnlijk Friese adel geweest. Er staat een jaartal op het glas, 1599. En dat staat tussen de namen van Tjerk van Herema en Lucia van Balta. En wij weten dat zij in 1600 trouwden. Dus de aanname is nu dat dit glas gebruikt is met misschien hun verloving. Hè? Ze deden een trouwbelofte. En dat dit vrienden en familieleden waren die toosten op het aanstaande huwelijk, wat een jaar later zou plaatsvinden. Want het zijn allemaal mensen zo rond de 20 en 30, dus de gelijke leeftijd als Tjerk en Lucia. Dus ik denk dat het dat ze samen waren en getoost hebben met dit hele bijzondere en dure glas ook. En zou ik willen zeggen dat het glas €85.000 kost. Oh. En dan? €84.000 op het kleed? Nou, we hebben ook contact gezocht met de Ottoma Kingma Stichting. Zij kopen voorwerpen, kunstwerken aan die voor belang zijn voor Friesland. Toen hadden we dus wel de uitsturing waarom zelfs. Ja, en dan begint de hele machinerie van, wat is het, conditie, hoe zag het eruit, zit er skeer on, ja of nee? Is de vraagprijs, is dat een reële prijs, ja of nee? Hoe is het toch de Tweede Wereldoorlog gegaan? Is het net bezit west van een Joodse familie die het dwongen afzetten had? Nou ja, en dan nog een aantal mensen die een oordeel hebben over het kunsthistorisch facet van het glas. En voor u is van belang is het vanwege de collectie Friesland. Maar dit glas hebben we ook met type van Vereniging Rembrandt aangekocht. Dus is de vraag, is het ook van belang voor de collectie Nederland? En gelukkig wien zij tegen mij eens, konden we het mij hun stiepe aankijken. Wij keepje het om en dan is mij het museum al de oorspraak dat zij dat in permanente broekliën ha en ik op zeel zetten. En dit glas past nou in die uitstalling verzameld werk. Maar als je de relaties met allerhande schilderijen en portretten die zij hebben,
past het ook in hun verste opstelling. Dus na deze uitstalling gaat het glas over naar de verste opstelling. De mensen gaan ook leven, hè? Het worden echt mensen op dat glas. En je ontdekt steeds meer verhalen en steeds meer voorwerpen die daaraan gelinkt zijn en die wij ook in de collectie hebben. Dus het geeft een heel beeld van Friesland in het eind van de 16e eeuw. Wat ze deden, wie die mensen waren. Ja, met elk stukje en dus met dit glas ook weet je weer meer daarvan. Ja, het is een hele bijzondere stichting. Het is een stichting die liet ze 34.000 objecten in bezit had. Van een groot samen trouwens oprichters Nanne Ottema en Grietje Kingma. En die het in bewaar jongen binnen aan alle verschillende musea in Friesland en enkele stikken ook buiten Friesland. Nanne Ottema was een groot samler, in eerste instantie voor Oosterse keramiek. Dat was zijn grote leefde. Hij was ook de oprichter van het Prinsessenhof. En toen begon ik volle meer omheen te samelen. Bekend is wel dat Nanne Ottema, het ging hem net om de weerde van de objecten, maar meer het verhaal van het object. Wat kon er mij een ontwikkeling uit vertellen of wat dan ook. Dus een grote sammeling van kaaien en omschentelitten de ontwikkeling van de kaai. Hè. De hele moderne tijd dat we nu kennen, die had hij echt van een groot wat meemaken. En hij wil vers lezen van wat er west hier en hoe dat er weer. Ja. En ja, dan krijg je zulke hele grote sammelingen van 2 kratjes vol met kaai. Op haar beurt leent het Fries Museum ik weer uit. Een oren musea. Dat is zo'n 1800 objecten, dus dat is genoeg eigenlijk om een flink museum mee te vullen, echt een flink museum. Dat is verspreid vooral over heel Nederland, langdurig, voor meerdere jaren betekent dat. We houden standaard aan 5 jaar zo'n beetje voor die bruikleencontracten. Dan kijken we of het verlengd moet worden of niet, of mensen het nog willen verlengen. En dat vinden we belangrijk, omdat we liever hebben dat mooie collectie van ons, van heel Friesland dus, op allerlei plekken te zien is, beter dan bij ons in het depot. Dat vinden we gewoon eigenlijk wel zo fijn om dat te doen. Maar het binnen net alleen musea die het items lienen maaien van het Fries Museum. Wij vinden het natuurlijk fantastisch dat we een voorproefje krijgen van wat er aan een grote expositie te zien is in het Fries Museum. En dat is voor de mensen natuurlijk die hier langskomen ook leuk van hé, dat is er te zien, dat vind ik interessant. Ik ga het Fries Museum bezoeken, want ik wil die hele expositie graag zien. Het belangrijkste is dat wij graag een mooi gebouw willen. Er is veel aandacht besteed in het hele gebouw aan inrichting, afwerking en aankleding. Daar is kunst natuurlijk een prachtige toevoeging voor. We hebben in het MCL kunst vanuit onze oude ziekenhuizen, het Diakonessenhuis, Bonifatius, Triotel. We hebben kunst in bruikleen, we hebben kunst aangeschaft, kunst gekocht. Maar dit is kunst die we geleend hebben, waardoor het gebouw wordt alleen maar mooier, hè? Door al die elementen die je op die manier toevoegt. Wij hopen op deze manier, door de aankleding, door de kunst, mensen die hier komen voor soms hele zorgelijke dingen, om die een beetje af te leiden, even in een andere wereld te trekken. Even te kijken van, ik ben hier, ik voel me misschien niet heel erg prettig of heel erg goed of ik ben misschien wat nerveus, maar ik loop even een andere wereld in, even een kijkje in de wereld van de kunst, waardoor je misschien even wat lichter wordt. Daar krijgen we positieve reacties op door. Dat vinden we ook mooi om te doen. Zo mooi dat we dat dan binnenkort toch ook maar gaan doen in het UMCG in Groningen. Om ook wat mooie Friese dingen te kunnen laten zien in Groningen. Het uur U. Heb jij ze al open gehad? Ik heb ze nog niet open gehad. Nou, spannend. Zullen we het gaan doen? Ja, graag.